Ja, is maandag. School het begin. Het is nou bezig. Het is nog in de kerk, ja. Zo 5:30, denk ik. Nog een beetje opgestaan net om net een beetje zeker te maken. Of het een beetje vroeger is voor vandaag. Zoals jullie kan zien, alles is rustig. Lichtjes brand. Voice-kikker. Ja, nee. Mannetjes, dit is een kijk, wat. Maar ik heb nog steeds je verlof gekregen. Hoe dat ja. En hoe dat verlof dat je maar hebt, maar ik weet niet. Ik heb hele december gewerkt. Ik heb niet verlof gekregen, maar ik ben steeds hier. En zoals jullie kan zien, dat ik ook niet kan gaan. Beetje rustig. Men weet niet. Pastor was nog niet gisteren hier, niet? Volgens onze agreement. Kijk, Ariga. Sloot. Oké. Dan is het nou opgesleept. Net iets check. Opgesleept. Dat heb ik gegeven. Dora is de eerste wat niet check. Nou, kom eens kijken. Secretary, ik heb hem nog niet gecheckt. Misschien slaap ik. Dat komt hem goed, maar ik ken maar. So, normally, let's come hier. Beetje waters. Ja, zo beetje gereden. Kijk hier even. Ik ga niks aan. Nou kom lagi ding nou so. Nou kom lagi ding nou so. Maar anyway, misschien iemand het geprobeerd, Peter. Hulle het geprobeerd, Peter, nee? Dan gaat maar gewoon gaan begroeven niet aan te gaan. Dat is nou de eerste ding. Hulle het geprobeerd. Gaan ze voorbij. Ik is misschien maar secreteit van die kerk. Wie het zo gezegd? Gaat ons in? Ja, nee, secreteit leg ik eens hier. Ja, nee. Dat kan het eens misschien proberen. Ja, ik zie. Misschien zo later gekomen. Dat is de eerste. Wat een man beetje leer. Oké, stap. Hij is zo speciaal aangebracht voor. Maar dit is hoe mijn maandag